Ik loop hier vandaag op de Markt in Oostburg en ik ga vragen stellen over het jaar 2020. Waar ik denk dat er best wel veel leuke dingen gebeurd zijn in dit jaar. Ik wil iets positiefs zeggen over het jaar 2020. Dat was de geboorte van ons 4e kleinkind en het geluk wat we van alle 3 onze andere kleinkinderen hebben. Allerbeste wensen. Ja, wij hebben heel veel nieuwe mooie plekjes ontdekt in Zeeuws-Vlaanderen. Omdat we zijn gaan wandelen deze zomer. Omdat we verder heel beperkt waren in het reizen. Dus dat vind ik wel een heel positief gegeven van dit jaar. Nou, het is een heel raar jaar geweest, dat voor iedereen. Maar we zijn ook heel tot rust gekomen. Want we moesten opeens niets meer. We moesten bij niemand op bezoek. Wij moesten niet meer reizen. We moesten geen keuze maken, waar gaan we dit jaar heen. We bleven gewoon thuis. En anders is ook zoveel in de aanbieding, concerten en hier en daar en toneel en de bioscoop. En opeens moesten we niks meer. Dus het was een heel vreedzaam jaar voor ons en ook met Kerstmis nu. Omdat we niet naar de kinderen en kleinkinderen kunnen, want die wonen ver weg. Zijn we anders ook heen gereisd. Hebben we besloten, we gaan ook geen cadeautjes uitwisselen. Want we zien elkaar toch niet. En in plaats van al die geschenken te doen, hebben de kinderen en wij besloten, we geven het voor een goed doel, dat geld. Nou, het positieve nieuws van 2020, dat is voor mij dat mijn zoon zijn huis voor een mooi bedrag verkocht heeft. En dat hij ook hetzelfde jaar een heel mooi huis heeft terug kunnen kopen. En dat alles goed verlopen is. Dat vind ik het positieve nieuws. Dan kan hij een mooie start maken, want zijn vrouw die is ook wat dat betreft een klein beetje zwak. Het een ziekte van vroeger. En ik hoop dat ze dan met z'n allen, die had ook een heel mooi kindje, een hele lieve schoondochter, of dochter, Marley, dat ze dan een nieuwe start kunnen in 2021. Dat we ondanks alles wat we meegemaakt hebben, toch ons 40-jarig huwelijksjubileum overlaatst zijn kunnen vieren. Dat ik weer begonnen ben met werken, want ik was gestopt. En daar thuis zitten was toch niet zoveel, zeker niet met corona. Dus nu ben ik weer gaan werken, lekker op school tussen de jeugd, top. Dit jaar heb ik heel veel gefietst, gewandeld en veel buiten geweest, genoten van de mooie natuur die je hier in Zeeuws-Vlaanderen hebt. Ja, dat we denk ik toch weer meer tot elkaar toekomen, zou ik maar zeggen. Meer gezellige dingen doen van de ouderwetse gezelschapsspelletjes. Meer gaan fietsen, gaan wandelen en zulke dingen. Nou, ik vond 2020 op zich, er is natuurlijk een hoop narigheid gebeurd. Maar als het er echt om gaat, dan mag je ook een beetje dankbaar zijn van dat je familie en je vrienden en dat je daar terecht kan en dat je gewoon een warm huis boven je hoofd hebt en een warm bed om in te slapen. En dat vond ik, om daar weer eens achter te komen. Dat was dan zeg maar een voordeel bij een nadeel, zoals we dat zeggen. Dus, Ik heb in 2020 een pij tegengekomen, een pij. En zijn naam was Abraham. Dat is een wezenpij, maar een toffe pij. 2020, we zijn gelukkig gezond gebleven. Wij zijn bespaard gebleven van het coronavirus. En dat is dan meteen het nadeel van 2020. Alles heeft gedraaid om het coronavirus. Dat is wel jammer. Maar voor de rest, gelukkig zijn wij gezond eruit gekomen.
2020 was een jaar met heel veel beperkingen, maar ik heb, je kon niet op vakantie, je kon bijna, maar ik heb wel echt Zeeuws-Vlaanderen leren kennen. Ik woon hier nu 5 jaar en ik heb enorm veel gefietst. Ik heb de mooiste plekjes van Zeeuws-Vlaanderen leren kennen en ja, je wordt weer eens even teruggeworpen op jezelf en je moet het in het kleine zoeken. En het is een aparte ontdekking geweest. Het is bijzonder en dat was goed. Het positiefste van dit jaar, dat is natuurlijk een geweldig slecht voorjaar gehad. Maar het positieve daarvan is dat wij hier in Zeeuws-Vlaanderen en in Zeeland de ruimte hebben om buiten te kunnen zijn, kunnen fietsen, kunnen wandelen. Dit allemaal ten opzichte van die mensen die aan in de grote steden wonen. Want die kunnen geen kant op, die zitten ingebouwd. En dat voordeel hebben we hier en dat vind ik wel positief wat hier is. Dan tussen de eerste golf en de tweede golf, dan hebben we wel een mooie zomer gehad. Wij konden naar buiten, de horeca was weer open, gelukkig mooi weer, terras weer. Nou ja, en nu zitten we er weer in. En ja, dat is eigenlijk het positieve wat ik van dit jaar kan zeggen. Goedemorgen, het positieve dit jaar. Ik heb nu werk, ik heb super hier naar mijn zin. Ik ben gelukkig gezond gebleven. Ik heb man en kinderen, die doen ook allemaal hun eigen dingetje. En ik woon op een prachtig plekje, dus eigenlijk heb ik helemaal geen klagen. Soms vind ik het zelf wel makkelijk dat we lekker rust zijn en dat we niet alles moeten. Het positieve dit jaar, dat is dat ik heerlijke appelsap heb gedronken. Appelsap met de naam Wimmelaren. En die is bezorgd door een zekere Wim. En dat was een fantastisch product en ik zou het nooit meer willen missen. Ik ben er verslaafd aan. Zeer positief. Tjaka! Het positieve van dit jaar is dat er lekker veel kaas is gegeten. En dat we gezond zijn. Er waren heel veel mensen die wel leuks beleefd hebben dit jaar. Laten we dat zo houden en op naar een nieuw en gezond 2021.